tegen iets aan. Even met deze. We willen meer loop. Ja. Eerst een beetje die lekker een beetje treuzelen. Zo. Pieter mag het vieren. Ja, maar Pieter die denkt, Fakka moet mee, Fakka moet mee. Is Fakka haar al? En is Kas Staat er weg. bij mijn vader. Ja, we moeten naar links en dan uiteindelijk naar rechts. Ja. Dus we moeten hier naar links, jongens. Kijk, daar is Fakka. Ja. Je mag, oh ja, je mag langs je moeder oplopen. Dat mag. En langs jouw vader. Bruh. En hou het touw in de gaten, hè. Ja, zo, ja. Gaan we dan sneller? Gewoon echt sneller. Oh, we zijn nog maar 3 minuten, gast. Die. Ga ik dat nog halen? We zijn daar, ja, dat zou ook wel. Goed doorlopen, Tijn, dan kan je het ook. Want hij heeft er zin in. Suus, hou hem in de gaten. Op de kant hij heeft zin. Ik kom eruit, want volgens mij is meneer een beetje aan het bedenken van, ik kan hem geen zelf. 6 mensen pas Wij doen het samen. maar eigenlijk is het 2 mensen pas. Ga niet achter koeien lopen, of dan weet ik wat er gaat gebeuren. Met de hand, die binnentest. Ja. Van de mama's hebben wij de horens afgehaald. Ja, dat wil ik. Oh, nu gaat ze hard huppelen. Nee. Gaat weer in door het gras lopen, hapje eten.
Gaat het, Henk? En zo meteen drinken. Wees voorzichtig, hè? Ja, heel voorzichtig. Even oor voor oor. Oor voor oor, Matthijs. Goed zo. Dan mag je touw. Ja, nee. Hey. Ja, andere kant. Ja.